dat jullie er zijn. Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Zometeen alles over de rellen in Den Haag van dit weekend. Maar eerst even wat kort nieuws. Amalia is begonnen in het leger. Kijk, niet als prinses behandeld. Amalia begint aan haar militaire opleiding. Niet als prinses behandeld. Oké, nou even kijken hoe dat eruit ziet. Oh ja, oké, ja. Welke is nou Amalia, joh? Even zien, hoor. Ik krijg net in mijn oortje de derde van links, onderste rij. Oké. Nee, dit was een werkbezoek in juni. Anyway, veel succes, prinses Amalia. Namens heel Nederland en een paar Belgen. Toch? Ja. En dit weekend was ook nog het partijcongres van de SGP. Een hele kieslijst bestaat, zoals altijd, uit alleen maar mannen. En RTL Nieuws was benieuwd wat ze daar nou zelf van vinden. Vindt u het erg dat u weer niet op een vrouw kunt stemmen? Nee, heb ik geen moeite mee. Nee. Waarom niet? Omdat wij een mannenpartij zijn. Ik heb ook een vrouw, hoor. Oké, ik heb een vrouw, hoor. Oké. Wat rare opmerking, toch? Volgens mij was helemaal niet met u aan het flirten, meneer. En dan gaan we naar Den Haag, of wat daar nog van over is. Want dit weekend liep een anti-immigratieprotest op het Malieveld compleet uit de hand. Er werd een politieauto in de fik gestoken, 4 agenten en 7 journalisten raakten gewond en er was een verdwaalde mevrouw. Het was complete chaos. Al snel slaat de sfeer om en gaan er grote groepen mensen richting de A12. Daar richten ze zich tegen de politie. Kijk, ik ben geen arts. Maar volgens mij kan hij prima zonder krukken. En door de rellen werd het best wel lastig, ook als je een punt wilde maken. Het asielbeleid slaat nergens meer op. Ik wil ook een huis. Alles wordt naar de statushouders gegeven. En dan is dit het juiste podium om het te doen. En dan heb je van die raddraaiers ertussen. Eén les. Als je het woord raddraaiers zegt, heb je meteen 6 ME'ers in je nek. Even proberen. Raddraaiers. Ah! Zie je wel? Het duurde even, maar daar zijn ze. Den Haag werd dus een slagveld. En ook horecapersoneel was niet veilig. Gisteravond ging het er hard aan toe. Ze waren echt vreselijk dingen aan het zeggen van... nou, ik weet niet of ik kan zeggen, maar het was van... Nazi's, ze waren Sieg Heil aan het zeggen. Ik heb ook een aantal meiden hier werken en die komen uit het buitenland, spreken geen Nederlands, die studeren dan hier in Nederland. Maar die werden ook gewoon uitgescholden als ze geen Nederlands terugspraken tegen die gasten. Jeez, ze waren letterlijk op buitenlanderjacht. En volgens dat meisje werd er dus Sieg Heil geroepen. Maar dat soort dingen zijn natuurlijk altijd heel lastig om te bewijzen. Ja! Sieg Heil, wat Sieg Heil met z'n allen. Ik denk dat zelfs Hitler zou zeggen, laten we het een beetje gezellig houden. Er waren sowieso veel onfrisse types aanwezig. Want kijk, er kwamen voetbalhooligans uit het hele land. Er waren allerlei extremistische groeperingen. En ook allemaal mensen met oranje, wit, blauwe vlaggen. De Prinsenvlag dus. En die werd vroeger gebruikt door de NSB. Dat is best wel heftig, maar deze jongen ziet het probleem niet zo. Ik weet zeker dat je nu kritiek gaat krijgen omdat je dus met een vlag loopt die de NSB ook heeft gebruikt. En wat vind je daar dan van? Ja, nou ja, dat kan, maar de NSB is hier niet. Of wel? Nee, de NSB is er niet. Wel hun vlag. En iemand die hem vasthoudt. Nou, dit hele feestje werd georganiseerd door een rechtse activist. En zij noemt zichzelf Els Rechts. Hier links. RTL Nieuws stelt haar even voor. Georganiseerd door iemand die zich online Els Rechts noemt. Een relatief jonge vrouw die zich zorgen maakt over migratie, over AZC's in Nederland, over de woningnood en over dat Frans Timmermans eventueel premier zou kunnen worden. Ah ja, de 3 grote problemen van deze tijd. Migratie, woningnood en Frans Timmermans. Ze kondigde het protest op social media aan met een mooi plaatje gemaakt door AI. En dat ziet er toch net iets vreedzamer uit dan het uiteindelijk was. Rechtsonder zie je al wel die verdwaalde mevrouw. Dat is dan toch wel weer knap voorspeld. En vooraf had Els er nog helemaal zin in. Ja, gewoon dat iedereen gewoon gezellig is. Daar hoop ik op, dat het een fijne dag wordt. Ja, wat kan er nou misgaan? Hè? Ja, alleen het weer. Maar verder, alle ingrediënten voor een knotsgek xenofoob feestje waren er.
Maar het werd dus knokken met de politie en de binnenstad slopen. En dus maakte Els Rechts al snel dit filmpje. Ik wilde een vreedzaam protest tegen het falende asielbeleid. Dat was mijn doel. En ik heb begrepen dat hooligans echt zich onbehoorlijk hebben gedragen. Het is echt niet oké. Ja, zij schrikt van het gedrag van hooligans. Even voor de volgende keer, Els. Het woord hooligan betekent gewelddadige sportsupporter. Ze schrok denk ik niet van dat ze er waren trouwens. Want vrijdag kondigde een groep hooligans op Facebook aan dat ze erbij zouden zijn. En Els Rechts reageerde onder dat bericht met... tot morgen, uitroepteken, uitroepteken, hartje, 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 hartje. Nogmaals, onder een bericht van de Dutch hooligan scene. Maar wat een bende. Een naïeve organisator. Allemaal hooligans. NSB-vlaggen. Een politieauto in de fik. Agenten en journalisten gewond. En tientallen arrestaties. Vergeet ik dan nog iets? Oké, Pepijn. Dankjewel. Denk ik. Of wou je nog wat aan toevoegen, Pepijn? Nee, oh ja, en D66, dat vergeet ik nog helemaal. Het partijkantoor van D66 is vandaag ook belaagd. Ja, bijna vergeten inderdaad. Maar, ja, met Pepijn. Maar het is inderdaad waar. We zouden het bijna vergeten, maar het partijkantoor van D66 werd aangevallen. Bij het partijkantoor van D66 in de binnenstad werden de ramen ingegooid. Ja, dat is pijnlijk voor D66. Hè. Die vallen nu helemaal terug naar energielabel F. Maar dit is extreem heftig. En er werd op verschillende manieren naar deze rellen gekeken. Want wat alle politici doen, is natuurlijk het geweld afkeuren. Godzijdank. Jezus van de VVD tweette... zorg dat dit tuig wordt opgepakt. Wilders zei snoeihard aanpakken dat tuig. En Van der Plas, wat een gaaiers. Voor de jongere kijkers, gaaiers is een synoniem voor tuig. En synoniem is een synoniem voor ander woord. Maar... zij zeggen dus, dit is tuig en geweld hoort niet, oppakken, klaar. Maar Frans Timmermans vond het niet gewoon tuig. Die zei, geweld tegen de politie door extreem rechts... dit zijn Trumpiaanse toestanden, gevoed door politici... die angst en verdeeldheid zaaien. Hij zegt niet welke politici dat zijn... maar er was wel iemand die zich aangesproken voelde, volgens mij. Want Geert Wilders reageerde meteen. Wat oké? Verschrikkelijke enge ophitser is die man toch? Ja, hij noemt Timmermans dus een ophitser... omdat die suggereert dat Wilders die relschoppers heeft opgehitst. Ik word er helemaal hitsig van. Maar Rob Jetten van D66 was het met Timmermans eens... maar hij noemde wel specifieke partijen. We hebben in Nederland helaas politici die meedoen aan de hate speech. Wie dan? Partijen op de extreme flanken. Ook deze week hoorden we Geert Wilders in de Tweede Kamer hele extreme taal uiten. Maar je ziet ook dat andere politici en partijen dan stil zijn. De afgelopen jaren hebben meegelopen en deze extremisten ook in het centrum van de macht hebben gebracht. Ja, Rob Jetten zegt, dit geweld kun je niet loszien van wat er door Geert Wilders wordt geroepen. En hij verwijt andere partijen dat ze zich daar nooit tegen uitspreken. Maar daar is VVD-minister Eelco Heijnen het dan weer helemaal niet mee eens. Kijk, ik snap dat de heer Jetten boos is. Hij staat voor zijn partijbureau. Die is ook aan gort geslagen. Dus dat je even emotie hebt, dat je daarover uitlaat... dat snap ik volkomen. Dat is ook onacceptabel. Maar alsjeblieft, laten we niet alles politiek maken. Laten we niet alles politiek maken? Zegt een politicus over een andere politicus in een talkshow over politiek. Maar Heijnen vindt dus echt... Heijnen vindt dus echt dat die demonstratie van zaterdag niet politiek was. Dan ga je dingen aan elkaar verbinden die niks met elkaar te maken hebben. Dit zijn hooligans, die mappen erop terug. Het heeft niks met politiek te maken. Heeft niks met politiek te maken. Dit vernielde gebouw is letterlijk een politiek gebouw. Daar woont een politieke partij. Dat kun je herkennen aan die vlag. En direct onder die D66-vlag stond iemand te zwaaien met een FVD-vlag. Een andere politieke partij. Hoe is dit niet politiek? En... oh ja, ook nog. Dit werd er geroepen toen er een baksteen door de ruit ging. Wow, kanker D66. Nogmaals, ik ben geen arts. Maar dit lijkt me een politieke mening. Maar Heijnen zegt dus, die rellen zijn niet politiek... en ze zijn ook niet aan Wilders te wijten. Radicaal-rechtse partijen in de Kamer hebben hier niks mee te maken. En dat is wel even een belangrijk punt. Want nee, inderdaad, Wilders heeft niet die politieauto in de fik gestoken. Tenminste, ik ga ervan uit dat hij daar niet rondliep met een bivakmuts. Hè? Dat zou wel zijn tikfout te verklaren trouwens. Maar nee, Wilders steekt geen auto's in de fik... en hij heeft ook niet opgeroepen om auto's in de fik te steken. Maar toch
is het de vraag of je dit soort uitbarstingen helemaal los kunt zien van Geert Wilders. Want in veel van wat er zaterdag werd geroepen, hoorde je de echo van zijn woorden. Dit was Wilders afgelopen woensdag. Of zeggen we, stop, genoeg is genoeg. Geven we ons land definitief weg aan Afrikanen, Arabieren en criminele allochtonen? Of worden we weer de baas in ons eigen land? Ja, lekker mensen bang maken. En dit hoorde je, in iets andere woorden, ook op het Malieveld. Echt jongen, vrijheid, klaar, genoeg is genoeg. Op allemaal. Waar heb je genoeg van dan? Van al die asielzoekers. Ja, daar kun je schande van spreken, maar dit wordt waarschijnlijk de volgende minister van Asiel. Zo. Ja, ik ben kankerbeleid. Maar dit... Ik weet niet. Kijk, dit zei Wilders vorige week. Nederland wordt langzaam maar zeker gesloopt, onze normen vertrapt, onze wijken en steden geïslamiseerd en onze mensen bedreigd, mishandeld en soms zelfs verkracht. En dit was zaterdag in Den Haag. We zijn het gewoon zat, weet je. Het is gewoon een keer klaar, weet je. Alle normen en waarden in Nederland gaan naar de kloten. Er zit de hele cultuur naar de kloten. Worden meisjes verkracht en vermoord. Ja, jongens, is een keertje genoeg, weet je. Maar oké, dan nog kun je zeggen... ja, die hooligans zijn het inhoudelijk eens met Geert Wilders... maar dat betekent niet dat Wilders mede verantwoordelijk is voor dit geweld. Maar Wilders doet meer dan gewoon zijn mening geven. Hier, dit soort dingen roept hij bij elk AZC-protest waar hij langs gaat. Jullie zijn de baas in deze stad. Niet de burgemeester, maar jullie zijn de baas in deze stad. En accepteer niet dat de burgemeester en het college van wethouders het land op besluit nemen. Ja, hij zegt, jullie zijn de baas. En accepteer niet dat de overheid andere besluiten neemt. En dat is ook precies het gevoel dat die demonstranten hadden. Het is tijd dat we zelf eens een keer opstaan. In plaats van het overlaten aan de overheid. Het is tijd om op te staan. Tijd om op te staan tegen de overheid. En dit was Wilders deze zomer nog in Zwolle. De gemeenteraad moet vanavond het goede besluit nemen en geen AZC toelaten. Maar als ze dat wel doen, is de tijd dat we dat accepteren, is wat mij betreft voorbij. De tijd van democratische beslissingen accepteren is voorbij. Dus nogmaals, Wilders zegt niet ga de politie aanvallen en steek alles in de fik. Maar hij zegt wel, Nederland is in gevaar en jullie moeten niet accepteren wat de democratische overheid beslist. En tuurlijk, hij zei op social media dat dit tuig moet worden aangepakt. Maar het was wel veelzeggend hoe verbaasd en teleurgesteld zijn fans daarover waren. Kijk, dit soort reacties. Geertje, dit vind ik wel jammer, man. Dit doen wij voor Nederland. En deze. Dit doen we voor Nederland, Geert. We zijn het zat. En aanpakken dacht dat je tegen AZC's was. Hun vechten voor Nederland. Ja, hun zeggen dus... Geert, wat maak je me nou? We moeten het toch niet meer accepteren? Maar volgens Wilders en VVD'er Eelke Heijnen... staat dit geweld dus geheel los van politiek. En Heijnen vindt het ook heel erg dat Rob Jetten dat wel heeft gesuggereerd. Op dit soort momenten heb je politici nodig die verbinden. Kijk, dat geweld moeten we afkeuren en die daders, daar moeten we achteraan. Maar om dan gelijk het politiek te maken, ik vind dat heftig en ook onnodig. Oh, wat heftig voor je. Oh. Weet je wat ik nog heftiger vind? Dat de VVD blijkbaar denkt dat jarenlang haatzaaien en antidemocratisch ophitsen helemaal niets te maken heeft met racistische hooligans die een baksteen door de ruit gooien bij D66. En het allerstomste... Dat was het. En het allerstomste is toch wel dat Heijnen bij overduidelijk extreemrechts geweld gaat roepen... Hey, alle kanten zijn stom. Ik ben het ongelooflijk zat dat elke demonstratie lijkt uit te draaien... op maar inhakken op die politie die er staat voor onze eigen veiligheid. Ja, hij zegt elke demonstratie gaat zo. Maar dat is gewoon niet waar. Er zijn tientallen demonstraties per week en er wordt bijna nooit geweld gebruikt. Hier, dit was ook dit weekend, op dezelfde dag als die anti-asieldemonstratie. Een boekenmars tegen censuur. Even kijken hoe dat ging. En tuurlijk, dit is ook verschrikkelijk, maar er wordt tenminste geen geweld gebruikt. Ja, oké.